Deze vraat vol ziekte en onrecht, in deze vraat vol nood en lijst. Is er een boodschap, een blijde boodschap, en in die boodschap vindt hij op zijn reis. Het boodschap komt tussen mij en deze vraat in. Er schiet een Krús van God zijn zoon. Een betere vreugde ik net bedenken. Du hast het net bij hem bedaan. Al bist du net een hele piensje. Dat ben ik ook net. Al bist du net van zilver als goud. Nee, ik net. Du moest komen als zijn mensje, als die het aan hem te vertrouwt. En waar het boodschap? Tussen mij en deze vraag, daar schiet de Krús van God zijn zoon. Een betere vreugde ik net bedenken. Du hast het net bij hem bedaan. Al die kransen die stopt die ziel had. Al die vaderschap en spijt. Dat had hij maar zijn bloed betalen. Al die nood is aan en kwijt. Ja, tussen mij en deze vraagding, daar schiet het Krús van God zijn zoon. Een betere vreugde ik net bedenken. Du hast het net bij hem bedaan. En nog een keer. Ja, tussen mij en deze vraagding, daar schiet het Krús van God zijn zoon. Een betere vreugde ik net bedenken. Du hast het net bij hem bedaan. Het is neer te let. Nog net. Een betere vreugde ik net bedenken. Du hast het net bij hem bedaan.